Maar Cambuur had juster in de uitwedstrijd in MVV nooit de indruk wekt het belang te zien van die 3 punten in daarmee dus het veiligstellen van het 5e plakje. Het wie mat, het wie tam in het woernet bij de Ljouters. MVV strijdend voor een laatste kans op het heli van de play-offs wie beter terugdrongen van de eerste van deze wedstrijd. Hier is het een uitval over de linkerkant van de topskutter Prins Rijkomar. Hij had er al 14 inlezen, maar hij rekt het nou de peel. Het wie een waskoring voor Cambuur. Mooie beweging van Rijkomar, is maar Dijkstra kwijt en zit dan keurig diagonaal. Zit er gewoon handje van Marco Bizot, krijgt geen goal voor MVV. Maar dan, dit moment, weer een mogelijkheid voor MVV. Waar is het Rijkomar? Waar zit er goed, maar nu gaat de bal krijgt van ons. En zo winnen de betere kansen in de wedstrijd voor de thuisploeg juster jong. Alfons Arts zocht dat het net goed gaat met zijn ploeg. En Cambuur wrakselt benamens in hem zelfs. De lange bal. Dissels die hem heel makkelijk voortzitten liet. En dan kan Labie uitverdediging namens MVV. Brengt de bal naar de rechterkant. Naar Essayas. Die had de jonge linkervleugelverdediger van Cambuur, Lucas Bijker, Farmoer. Maakt het de papierbewegingen en dan is het wel rekken. Op slag van rechts, de 44e minuut. Malcolm Essayas. Hij mag vrij zitten, maar hij docht dat dan echt wel heel goed. In de lange hoeken en dan is Bizot kansleers. 1-0 rechtstoorn bij Cambuur. Dit is de tweede helte. Op een ei. Essayas. Maar een prima vrije trap. En met wat geluk en klasse keeperswerk van Marco Bizot voorkomt Cambuur hier de 2-0 af te staan. Want toen zou de wedstrijd echt al heel betijd speelbest hebben. Maar dat moment komt wel. Dit is in de 61e minuut. Caricciolo, de invaller, zet hem voor. Smeets komt voor Mark Dijkstra en tikt hem heel simpel in. 2-0 en dan weet je, die wedstrijd zit in de knip bij MVV. Caricciolo en Smeets die het heel handig voor Mark Dijkstra komt. Onvrede bij de Cambuur supporters die het mij reizigen weer naar Maastricht. En die onvrede is begrijpelijk, want het weer mat en tam en net goed wat Cambuur zijn leert. Dit schot van Martijn Bartel is er eigenlijk wel een beetje symptomatisch voor. Nog een onval van MVV over de linkerkant. Komt de bal op een ei bij Prins Rijkomar. Maar die hield juist er net. Hij zit in het zietnet. Liekwold kan het feestje vierd worden in Maastricht. Want zij houden nog kans op het heli van de naaicompetitie. En voor Cambuur spat een dream uit in. Geen 5e plak. Nou, een droom, wel een doelstelling. In zoverre dat je de doelstelling die we maandag met elkaar hadden afgesproken, dat je die niet meer in eigen hand hebt. Je verliest in een hele tamme, matte wedstrijd. Verlies je met 2-0 van een tegenstander die in mijn optiek ook met een bepaalde druk op de schouders voetbalde. En ja, die hebben we heel vergeten pijn te doen. En dat kunnen we niet bij hun neerleggen. Dat moeten we gewoon puur van onszelf kijken. Als je van tevoren heen komt tot de 5e plek en als je wint en je pakt 3 punten hier, dan kan je volgende week thuis tegen Telstar het afmaken. En dan verlies je zelf en Den Bosch en Willem II winnen geloof ik allebei. Dus ja, dan moet je volgende week eigenlijk een beetje hopen op een wonder. Dan zit je op de bank dat een beetje aan te kijken. En dan lijkt mij het gevoel dubbel. Je ziet dat het niet goed gaat. En je wilt weer spelen. En je kunt weer spelen. En je hebt gespeeld. Wat overheerst dan eigenlijk? Nou, ik ben ook wel erg blij dat ik weer gespeeld heb. Kijk, ik ben er 3,5 maand uit geweest. Dus dan is het wel weer lekker als je nu ongeveer een half uur mee hebt gedaan. En gewoon geen last van mijn knie meer hebt. En dat is ook wel een lekker gevoel. Maar toch even na de wedstrijd overheerst toch wel het gevoel van ja, dat je die 5e plek kwijt bent.